Buenos dias. Vandaag is juni de 4e, 2020. Zal vandaag wel een schöne dag zijn. Zo vandaag werden we wat met eten merken. En vandaag werden we merken wat zich naam Frijoles, charros. Dat zijn schaublin. Frijoles, rancheros, ranger schaublin. En hier als je dat stukland, zo dat wil een beetje rangerig zijn. Dit recept heb ik bloß opgezegd. Ik heb dat recept teruggegaan. En dan heb ik een recept ervan gemerkt. En ik gebruik van jou frijoles pintos. Ik heb zo'n schaublins gebruikt. Wie dan ziet, er worden zwarte schaublin gebruikt. Maar ik krijg pintos. Ik zet hem maar opgewassen. Dat is van ik wel van die gebruiken. Zo, wel zijn we het. Oké, hallo. Hier hebben we een nieuwe Strukland barbecue. Fleischbakker. Den broken van de eerste maal. Den we nu broken. Ik wil je wijzen. Ik doe hier nu chorizo argentino baken. En een paar wieners en een panchitos. En dan morgen wel we frijoles rancheros of cowboy beans of frijoles charros maken. Die wordt dan nu gevraagd en dat is wat we van jou willen. Ik wil hier je wijzen nu dat ik deze wieners of worstjes baken. Dat is zo mooi goed zijn. En dan morgen dan wel we frijoles charros maken. Ik kijk er mal dit en dit kleine oefje. Schafft aber sehr krank. Menschen fragen mal, wo hast du her? Aber das habe ich selbst gemerkt. Wir haben wel $100, dann kann ich einen haben. Ich habe ein paar Stunden noch gemerkt und verkijken. So. Verschiedenste kleren habe ich. Zwarte und roodgele. En dan is dit. Ja, so staat later tegen de touw. Dat is met koelen of je kan het met hout. Maar schafft sehr fijn. Hörst du mal. Knuster, aber sehr fijn. Oké, hier hebben we dicht bij een kilo schaublin. Dat zijn about 5 koffelvol. Dan heb ik het smak afgewassen en doorgelezen. Dat zal je de standaard ben, dan moet je erin maken. Zo, dat is dicht bij een kilo. Zo, hier dan doen we wat dat doet, dan doe ik die je woord uit. Die hoort zo even nach. En kwalen, dat is veel beter. Dan duurt het niet zo lang in de kerken. Maar nu is dit 1 kilo. En je hoort dat je dan nou is dit toch loten, wat we ook niet alle eruit hebben. Dankeschön. Okay, dan wil ik je mal wijzen wat er alles maakt. Hier hebben we wat we namen Heinersup, dat is van bacalhau, caldo de pollo, sabor tomate. Dat gebruik je dan en er staat zout, en bij de usar sal. Eens je dan nog Heinersup flessen dit kijken, dat schafft ook. En daar hebben we 3 bacalhau. En dan hebben we 2 medelje zeppelen, 2 jalapenos. En dan daar hebben we chesnek, 14. Je kan meer wat je wil. En dan heb ik er 1 loerbeerblad, dat noemt zich beerlief. Laurel, ook de laurel. Dan heb ik er een halve theelepel oregano, eentje dan een ganzen. Kan ook wat je wil, maar ik wil van alles niet te veel. Dan heb ik er nog een halve theelepel cumin. Ik weet niet, kruiswurzel, vielleicht op Duits of wat. Dan heb ik er nog peper, doordat je dan zoveel maakt als je wil. En dan hier heb ik dan dat vlees, daar hebben we spaak. Daar werd eerst nog afsnijden en rijstbroden, wat je doet wezen. En dan heb ik er een paar wieners, dat noemt zich ook am Zieden panchitos. Die had ik gisteren op een barbecue bruin gemerkt, het is zo donker. Dan heb ik hier nog wat ze noemen chorizo argentino. Dat is een beetje ruikwars. Je kan ook alle soorten vlees gebruiken, maar je kan ze ook schenkvlees gebruiken. Verschillende vlees, wat immer je interesseert. Maar dit is wat ik van jou wil gebruiken. Zo, nu kan je het helemaal alle zijn. Zo, Heinersup, bacalhau, chili, zeppelin, chesnek, lubiablad, oregano, comino, peper. Tocino hier en de panchitos, de wieners en dan de chorizo argentino. Nu worden alle afsnijden, dan kan je zijn waar het zit. Oké, hier houden we nog alle eenmaal. Comino, oregano, lubiablad, laurel, chesnek, ajo. Daar hebben we dat caldo de pollos en heinapulver, peper.
Und hier haben wir dann all das Fleisch dran geschnitten. Das sind die Panchitos, die Wieners, und das Chorizo Argentino. Und dort haben wir das Speck dran geschnitten. Nu hebben we dat uitbroeden. Hier hebben we de sippelen, bakkeljan en jalapenos met steine taub. Ik leg dat er nog een stuk is. So. Nu hebben we dat speck uitbroeden en dan gaan we afvangen alle taub te rieren. Dankzij. Oké, hier doen we dan nu den speck rijstbroeden. Fangt ons sehr schön te rieren. Oké. Laten we de bacon, tocino als fan rijst nu wat in hier uitnemen. Sehr fanreich habe den Speck nu, den Bacon. Okay, de schaublin hebben nu een halve stunde water gehad, gekweld. En nu had ik een eetlepel zo'n pulver gemaakt. Een pulver. Met tomato en bakkeljan geschmack. Heb ik er nog een loerbeerblad. En nu hebben we de schaublin gerood van je water gegoten. En nu werden we voor een halve stunde 44 minuten zacht koken. Wat is mes quasi aan en dan doen we het even allemaal. Dankzij. Oké, nu halen we het spaakje rustje brood. Nu heb ik dat meeste vaat geruid. En nu wat ik dan doe is, dan wil ik de sippelen een beetje bruin broden. Zodat het van groot beetje lichtbruin te worden. En dan doen we de peper schouten. En dit bakkeljan er nog maken. Dankzij. Nu hebben we deze zo lang bruin broden, dat de grootste van bruin te worden. Dankzij. Oké, nu zijn de sippelen van nu een beetje bruin te worden. En dan doen we de peperschouten er maken. De bakkeljan die doen we ons te laat. Zoals het staat. Graag staat. En dan gaan we deze een beetje fijn doorgebroed zijn. En wat moet zijn, dan doe je er nog maar een half lepeltje vol smalt te maken. Ik doe dan schwiensmalt, dat wordt eeuwig blijven weer van spaartbroden. Knackse staat. Zo, en dan stek 3-5 minuten later, als de peperschoten smaak zijn, dan doen we dat chestnut te maken. Voor ik smaak abgeschnitten, fijn geschnitten en dan doen we dat te maken. Knackse staat. Dat nog eenmaal 1 tot 2 minuten en dan doen we de bakkeljan te maken. Knackse staat. Zo, nu hebben we dat gesnikt van de minuut er zo bij gehad en nu doen we de bakkeljan te maken. En dan nog eenmaal stek 3-5 minuten dat alle een beetje uitbroeden. En dan wanneer de schaublin is gaan, about een halve stunde zo je kijkt, dat 44 minuten, dan doen we dit allemaal met vleesstof. Ja. Zeer fan. Ik wil er wat zeer fan doen van jou. En dan doen we dat peper hier nog maken. We zijn hier about 3-5 minuten. Zoveel peper schiet dan wel. Eigenlijk goud peper. Ik dan met den groven peper. Die kan zo'n peper geweldig. En dan weet je wat we dan doen. Dan doe ik dat comino en dat oregano hier nog maken. En dan about 1 minuut. Dat zo. Nu gaan we dat toeschrijven. En dan is dit eruit te maken schaublin. Want deze gaan een halve stunde gekookt. Zeer fan. En zout, dat prokt je maar bloos van, nu hier, weil ich alle top geriet, dan ga je een beetje smaken, want het veelt een beetje meer van de heinersop te maken. En ook, want je wel, die kan ook serrano peperschoten brokken. Dat is wat ik zeg wel, aber, die hebben hier Manitoba nicht fertig serrano peperschoten, die zijn zo knap als Heinerthemen. So, ich muss dann zufrieden sein mit, was man jalapenos, das schmeckt auch sehr schön, aber der halbe serranos, das schmeckt sehr schön. Maar dan gaan, nu zijn we uit, dit maken schaublin, want deze gaan een halve stunde naar 44 minuten gekookt. Dankzij. Zo, nu hebben we de schaublin bakken koken en dan draaien we eraf, dat we een groot koken doen. Dankzij. Nu al voor een halve stunde voor 44 minuten, dan gaan we het weer maken. Dankzij. Yes, en merk sure je houden dat in je water, dat wil we niet laten dricht koken. Zo. Knaak ze staat. Oké, nu gaan de schaublin hier about 1 stunde gekookt. En dan doen we dat spaakje maken. Hier. En dan de chorizo en de panchitos. En dat hier ook allemaal.
Dan doen we dat grijns wat we zo daar gebroed ook al aan maken. Oh, dit lijkt wat fijn zijn. Dan doen we dat eigenlijk hier. De schaublin die hadden nu 1 Stunde gekookt. Nu werden we eens weer gaan anrühren, ohne dat we dat half überweilen. Aber dit zit ze, dat kunnen schöne Multi geben. Ik wil hier vielleicht mal een klein beetje meer Waut erbij eten. En dan worden we eenmaal laten, vielleicht een halve Stunde uitbroeden. En dan zijn we uit te middag eten. En ik wil vielleicht nog maar een klein beetje meer van de Heinersop door. De Supplaats erbij. Ik wil hier een klein beetje Waut erbij eten, dat is zo meer Waut zijn, door ze staat. En dan werden we helemaal durchkijken. Bakle, dit wordt aber sehr schön schmecken. Ja, sehr schön. Nu werden we helemaal een halve Stunde vielleicht durchkijken. De schaublin zijn al zo meer goed. Ik heb je dat eindig geschmeckt. Ja, een halve Stunde helemaal durchkijken met al dit. En wanneer we het zijn, dan doen we nog helemaal een klein beetje van dit te maken. Dat braucht wir steht Salz. Und dann, das macht je dann bei uns schmecken. Aber mir setzen das wird sehr fein da. Nu werden wir einmal eine halbe Stunde durchkirken und dann ist es rein. So sieht es nu. Nu haben wir 20 Minuten gekirkt mit all das Stoff zu machen. Nu kijkt mal das. Sehr fein. Nu werden wir ein Gläser ankirken. Dann haben wir lang, scheine Schaublin. Frijoles, charros. Okay, mit unseren Tortillas, oder mit unseren schaublin charros, Frijoles charros, wo wir noch ein paar quesadillas machen. Da tun wir ein bisschen Jalapeno machen, ein bisschen Käse. Dann ein bisschen Lorry's Salt, das ist ein bisschen spicy. Ich habe ein bisschen nur spicy gemacht. Wird ein bisschen mehr salten. Und dann wollen wir ein bisschen quesadillas machen und dann wollen wir mehr haben. Dankeschön. Okay, dann mit dieser Frijoles charros, dann wollen wir das eten mit quesadillas. Nu kijkt mal das. Oh, wat dat scheiße aber so fein mit Jalapenos bern. Das wird wir nu wollen eten. Okay, da werden wir auch mal schmecken. Das ist immer sein. Wir wir dankbar sein für was Gott uns gesehen hat. Hier haben wir Frijoles charros, hier haben wir quesadillas mit Jalapenos. Und nu werden wir das mal schmecken. Ui, ich glaube, das hat mir geglaubt. Sehr schön. Das schmeckt schön. Das kann man mit Riestaub eten oder bloß mit schaublin. Das ist eine Multi, das hat Fleisch und alles. Prüf das auf. Schmeckt sehr schön. Hier von Struckler Manitoba, Allpaste.